Een groep kerkegongers die het nood hebben over de al sluiten Fonteinkerke in Dokkum, hebben besloten in hege beroep te gaan bij het Generale College in Utrecht. Dat is de heegste kerkelijke bezwierencommissie. Nou, het gaat niet direct over de sluiting van de fontein. Het gaat echt niet primair over de gebouwen. Het gaat primair de nood die we hebben over de financiën. En wij zijn dus van betekenen dat de kerk die het hier de financieel gewoon de verkeerde afslag neemt. Die verkeerde afslag gaat te krijgen met het sluiten van de fontein en het openhouden van de herberg. Inhoudelijk wil de groep er op het stuit verder net op ingaan, omdat het Generaal College haar eerst over de zaak boegje mat. Jerdet zinnen er al een beroep over de fonteinsluiting bij het Klassikaal College in Ljouwert. Die commissie verklaart het bezwier ongegrond. Waar komt dan uiteindelijk de besluitvorming bij van we moeten dit nou doen, want oors... Nou ja, net oors dat wij uiteindelijk, wat ik dus eerder zei, dat het dus echt gaat dat wij bang binnen dat uiteindelijk het met de financiën net goed komt met de PGDAW. Wij hebben zelf de zaak ook op de regel gezet. We hadden het al een keer onderbouwd en dat is dus ik meegaan naar Utrecht. En wij hopen dat er een uitspraak komt dat er uiteindelijk weer mogelijk praten is. De verwachting is dat er verderop in het voorjaar een uitspraak leidt van het Generaal College. Dan wordt er ook bekend of de fontein dags weer iepen kan als net.